hij is gewoon gestolen uit de af. Nou, goeie. Goeie. Wij zijn van Omroep Friesland, van het Ja, programma hartstikke Heer. leuk. En vertel het me eens. En de vraag is altijd, wat hing er bij jou boppen de bank? Nou, een hele hoop spullen. Een mooi schilderij. Jullie treffen het dat ik net binnen zit. Ja? Ja, ik zit achter in de zon. Oh, daar zit dan. Dit is dus een inrichting van de oud wijf, hè? Oké. En je hebt nog een, wat is het, een dikke krokodil aan de morgen? Ja. Ja, dat is een alligator. Oh. Die is op een hele rare manier in de familie gekomen en dat vertel ik niet. Oh. Ja hoor, vertel ik wel. Mijn ouders die gingen ergens altijd zaterdagavond naar een café en daar hing die. En mijn vader heeft hem onder zijn jas meegenomen. Niemand heeft dat gemerkt. En op een gegeven moment is hij bij mij terechtgekomen. Ja. Dus zodoende. Het zijn allemaal van die leuke dingen, joh. Dus eigenlijk, hij is gewoon jatten. Ja, hij is gewoon gestolen uit de af.